we lachen hier maar wat. Wij hebben een mooie ploeg hier. Als ze allemaal 19 komen, dan is het overvol. En ik maak even zo'n lijstje daar. Nou, en dan wisselen we wat. Ach, dat redt zo wel. Ik ben allemaal van die oude man. Maar oude man hebben altijd dit. Die moet je af en toe even snoeren. Het is toch ook een kwestie van, ja, hoe ga je elkaar de boot inspelen? Dus dat is de kunst. En hoe doe je dat dan? Ja, hoe doe ik dat? Door af en toe een soort effectbal te geven waarvan hij denkt, hij gaat die kant op en dan gaat hij toch stiekem die kant op van de tafel. En dat is de kunst natuurlijk. Je moet je tegenstander moet je een loer draaien. Want dan haal je pas een punt. En komt er wel eens wat psychologie bij Shen, dat je een beetje het zien evenwicht? Het is allemaal psychologie. Van iedere bal moet je op concentreren. Dus iedere bal moet je nadenken, waar staat hij, hoe heeft hij zijn bedje, kan ik hem zo doen. Dus het blijft allemaal, je moet heel snel nadenken. Dat is ook het mooie van tafeltennis. Het traint niet alleen je lichaam, maar je geest ook. Want als je geen slimme ballen geeft, dan kun je wel naar huis gaan. Dus je geest en je lichaam compleet in balans zijn. Je lichaam die breng je daarmee in balans, laat ik het zo zeggen.